mij toch. Honor, dat is mijn honor waard. Honor is toch. Van ik kan. En de toegeleerd. Halleluja. Daarom staan er vanmorgen. Als hij het brengt op de achter. En die van jullie. Met de Heer. Halleluja. Die woord van de Heer zegt. Een vals op je skal. Als de grieven voor gedaan. Maar een volle gewacht. God het daarin. Die Prijs de Heer. God stel belang. Vanmorgen niet. Niet Vader. Maar God stel belang. Aan jou staan. Prijs de Heer. Halleluja. Prijs de Heer. God zet je vervulling op jouw pad. Om te kijken. Prijs de Heer. Niks vanmorgen is het vermoedig. Moet je jouw mannen krachtig. Maar maak ze recht toe. Halleluja. Prijs de Heer. En als er jou een succesvolle man. Staan een succesvolle vrouw. Prijs de Heer. En als je vanmorgen in pad staat. Prijs de Heer Jezus. Die Bijbel zegt. Een valse hart. Sterven met. Halleluja. Ik zeg hier. Je geest van de Heer staat voor mij. Prijs de Heer, blij met in jouw pan. Niet aan mijn pan hart. Maar blij jij net in jouw pan. Waar met de Heer. Als je in mijn pan beweegt, dan je zelf pronk. Anders kan die man. Anders krijg hem. Prijs de Heer. Hey, je gaat brieven moeder. Prijs de Heer. Doe die wereld dan jij mislukt het wel. Doe dat zijn vrouw wat zij recht toegemaakt. Prijs. Halleluja. En zijn vrouw laat hem daar in bed. Doe brengen die andere bij vrouw. Wat wacht. Jesus. Hey! Oh, yes. Handa kusipi! Halleluja! Dank! Hij kan voor ze mislukken! Ja, en de wereld krijgt! Maar je te staan hier in vrouw op! Hey! Halleluja! Als zij een prins dochter! Hey, en hij mag voor ze mislukken toe! En hij zorgt voor jullie vrouw! Oh yes. Waarom wil ik vanmorgen voor jullie bemoedigen? Prijs de Heer Jezus! Ik wil hier op je pad zetten! Prijs de Heer! Moet je de Heer lamlendig dienen? Maar dienen met die kracht! En de aanstanding! Prijs de Heer! Halleluja! Ik wil vanmorgen voor je bemoedigen! Je weet de sterren komt! En mijn nieuwe dak! Die Heer heeft ons aangebouwd. Waar jij niet vijand komt. Hij stuurt een storm. Halleluja. Prijs de Heer. Hier dat achterbij. Hij had gelacht. Hij had gelacht voor Heerlijk. Hey, prijs de Heer. Maar in de tweede derde dag. Zo verziekt God mij. Want ik het Jesus. mijn God komt. En wanneer prijs de Heer voor vanmorgen, die leier voor ons vermoeden. Prijs. Maar ik hoor kan dat jouw man wat niet. Prijs de Heer. Prijs. Halleluja. Prijs de wonderlijk. Jesus. Prijs de Heer. Halleluja. Dank je, prijs de Heer, dat van je voor goed was. Dat die mannen in zijn bediening. Hoor je dat hier nog iets gebeurt? En dan zeg je
dan jy die verkeerde kos gepak. Ja, daarom Jesus, die Here kom net wat jou nou. Ja, laat myne. Trek net die skoen aan wat vir jou pas. Die Here, wil jy nommer 5 skoen aantrek? Wat vir jou pas? Waarom wil jy bemoedig? Prys ander prys die Here. Skrik wakker in die evangelie. En die Here. Prys sy wonderlike naam. Maak iemand se rug toe. Yes, die Here. Ja, wêreld moet niks meer toe. Yes, die Here. Halleluja. Prys sy wonderlike naam. Jesus. Prys die Here, Jesus. Nou moet die wêreld in Christus leer. Ja, prys die Here, die evangelie so lyk. Ja, kom ek na die Here. Wat ek en jy met jou God Jesus. Prys die Here ons gepraat. Prys die Here. Die Bybel sê en stil wees Jesus. En vertroue. Verstaan julle se krag. Prys die Here. Jesus. Wat ek wil vanmôre vir u bemoedig. Onderwerp u vanmôre. Onder die dag wat u toegelê is. Oh yes. En die Here gaan die wonderlik sien. Prys die Here. Prys die Here, moet jy 'n groot kop kry. En jy van hierdie prys die Here. Maar kry 'n kinderlike gees. Prys die Here Jesus. Laat jou leer. Laat jou verman. Dit is hier. Ja. Prys die Here. Jesus. Prys dat vanmôre toe verlang ek die kop van groter. Hy ons dien, prys die Here. Jesus. Ons dien. Maar vanmôre vir julle bemoedig. As in die huis van die Here kom, jy skry en prys. Halleluja. Die Here wat die Bybel sê, julle sal krag ontvang. Wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Mag die Here seën.